Ik word een beetje slachtoffer van mijn eigen succes. Mag ik dat zo zeggen? Ja, dat mag ik zeggen. Jij helpen? Goedenavond in het kader. Bij ons kan niks normaal. Heb ik wel moeilijk mee, hoor. Dag lieve tatties, welkom bij een nieuwe video. Ik ben helemaal alleen thuis. Ja, het is woensdag, maar Jesse Silver is voor de eerste keer naar de buitenschoolse opvang, de BSO. Had er heel veel zin in en ook weer niet. Maar hij ging heel veel leren, maar hij wilde niet. Je weet hoe het gaat. Hij was heel zenuwachtig, maar ja, hij gaat er wel altijd zeer mans naartoe. Dat is erg leuk om te zien. En het besef dat het zo snel gaat en dat hij nu al naar groep 1 gaat en dat soort dingen, dat maakt mij wel wat melancholisch hier en daar. Maar het zonnetje schijnt, het is nog wel koud. De meteorologische winter is voorbij, dus dat stemt mij wel weer heel positief. En ik ben begonnen met een WhatsApp-groep voor de maaltijden. En ik moet zeggen, tweede dag en het gaat echt al heel aardig. 83 deelnemers in de groep. Superleuk, wel zeer lokaal. Dat houdt het ook makkelijk voor mij om het te behappen. Ik stuur, wanneer ik daar zin in heb, vrije dag of laat of maakt niet uit, een gerecht. Dat ga ik maken en dat kunnen mensen dan bestellen. En over het algemeen kunnen ze het afhalen. Dat vind ik wel wat prettiger, want ja, ik moet ook vaak Jesse vermaken en dat soort dingen. En ook koken voor onszelf. En als ik dan de hele wijk van hot naar her moet rijden, dan dat schiet niet echt op. Ik heb vandaag, kijk, geroosterde garnalen. En daar gaan we nog lekker rijst bij maken en gewokte groenten. Het is een Oost-Javaans gerecht uit de Indonesische Bijbel. Kookbijbel moet ik zeggen. En ik hou van die flavors. Ik hou van die Indonesische keuken. De Bijbel van de Indonesische keuken. En ik hou van exotisch. En ik hou van kokos. En ik hou van kroephoek. En van gebakken uitjes. Maar nu eerst even naar de markt. Terug van de markt. We hebben inmiddels alle groenten lekker gesneden. Bijna. Kijk, het ziet er allemaal weer uit. Hè? Hier de lente-ui en de prei. Dit is dus ook wel erg leuk om te weten. Dat had ik ook nog nooit eerder gedaan. De garnalenschil en koppen. Ik heb wel eens... Toch een keer een cameraman in dienst gaan nemen. Ik heb wel eens de schillen en de koppen, die kookte ik dan in eventueel room of gewoon met water. En dat neemt dan onwijs veel smaak van die garnalen over. Nu staat in het recept, bak ze. En dan een beetje uitpersen. Dat heb ik nu gedaan. Dus ik krijg een hele smakelijke garnalenolie. Daar ga ik zo meteen de garnalen... eerst de groenten en dan de garnalen komen later pas bij. Die hebben we geroosterd. En dan tamarindepulp. Puree eigenlijk. Het is een soort... Ja, het lijkt een soort boon. Boon. Ja, het is een soort... Het is een soort boon. Het is een soort groente. Natural tamarind. En hij is... Nou, die gaan we zo meteen even googlen. Tamarind. Kijk, volgens... Het lijkt op een soort boon. Boom. Boom. Dus dat. De rijst. Die zit in mijn hartstikke mooie rijstkoker. Daar ben ik echt super blij mee. 12 zie je niet. Ja, zie je wel, hè? Ja, top. En voor de niet-visliefhebbers hebben we een variant met heerlijke drumsticks. Oh, ja. Dat zien we dus niet meer. Want de lens beslaat. Even verder met de groenten snijden. Dan bakken. Rijst. Gebakken uitje erbovenop. Beetje sambal erbij. Lekker, lekker. Oh, nou, vrolijke noot is ook weer thuis. Waar ben je allemaal geweest vandaag? Strand? Kinderboerderij? Wow. Zandkastelen gemaakt? Smoothie gemaakt? Tosti? Jij hebt echt een topdag gehad. Huh? Nou, lekker eten.
Smakelijk eten. Jij ook bedankt. Ja, goedemiddag. Zijn we weer. Jullie vallen even halverwege in de volgende dag. Want gisteren was echt gekhuis. Ik was een beetje slachtoffer van mijn eigen succes. Mag ik dat zo zeggen? Ja, dat mag ik zeggen. Ik weet niet helemaal wat er gebeurt, maar mijn telefoon ontploft. En WhatsApp staat rood gloeiend. Ja, ik kan alleen maar zeggen, superleuk. Maar ik wil graag wat meer filmen. Maar ik heb ook net gewerkt en ik ben net thuis. En over een dik uur... Ah, ik ben zo bij je terug. Nee, ik laat even snel zien. Zo, kijk. We maken vandaag kip, kokos, curry. Dit is de boemboe. Die gaan we lekker even bakken. Dan gaan we de kippen bij doen. En dan 50 minuutjes door sudderen. Zo, dit ging weer helemaal top. Al het eten is op. Ik heb alleen nog wat voor Jesse en René bewaard. En voor de verdere rest is het allemaal weer op. En het ziet er zo uit. Ik heb foto's gemaakt van hoe de bak eruit ziet. En die zou René vast ertussen kunnen editen. En toen dacht ik, ik heb nog niet genoeg gedaan vandaag. Ik ga sushi maken. Dus we hadden zo'n pakket. Ik heb hier de zeewierbladen. Ik heb de sushi rijst al gekookt. Eigenlijk vrij makkelijk. Ik doe het gewoon, ik heb 400 gram rijst. Rijstkoker gedaan met 475 milliliter water. Die laat je koken. Dan laat je hem nog eventjes doorgaren als het ware. Dat ding gaat dan uiteindelijk van kook naar warm houden. Dat laat je dan nog 15 minuten staan met de deksel erop uiteraard. Dan neem je 50 gram suiker met 100 milliliter rijstazijn met 2,5 gram zout. Dat verwarm je. Dat mag niet koken, maar dat verwarm je. Dat los je goed op. En dan doe je dat bij de rijst goed doorroeren. En dat staat nu hier af te koelen. Dus ik ga nu de zeewier openmaken. En dan heb ik een lekker tonijntje heb ik gegrild. Gewoon simpel peper en zout en een beetje olijfolie. Met komkommer. En dan heb ik nog wat garnalen bewaard. Even kijken of dat smaakt. Die rijst is in ieder geval wel lekker. Er komt wel echt zo'n hele azijnlucht vanaf. Dus misschien een klein beetje te veel azijn heb gedaan. Maar ik ben gek op sushi. Ja, zoiets zou het dus moeten zijn. Ik denk alleen dat ik echt veel te dikke laag rijst heb neergelegd. Maar goed, gegrild tonijntje erop. Beetje wasabi, komkommetje ertussen. Ja, nou rollen maar, denk ik. Goedemiddag. Ik ben in Beverwijk voor de verjaardag van onze kleine vriend King. En Sergio kon helaas niet mee. Jesse Silver wel. Alleen zou die moe zijn van die hele nieuwe week met allemaal nieuwe indrukken. Nou, ik ga maar wakker maken. Want dat tillen wordt een beetje zwaar, denk ik. Wat lekker aan helpen? En chips. Nee, ik ga je niet helpen. Jij helpen? Moet je hem anders om doen? Heb jij al wat grote wil? Wow! Oké, dit was het. Hij is wat? Ja. Wat? Wat is dat? Oké, maak je dat zo? Hey. Dag lieve Tatties, hele goede middag. Daar zijn we weer met een nieuwe kooksectie. We zijn op verjaardag geweest. Helaas kon ik daar niet bij zijn. Maar ik zag wel dat het heel gezellig was geweest. En we zijn inmiddels alweer 1, 2 dagen verder. En ik heb een aantal gerechten, een aantal bestellingen staan. Dus ik ga een risotto maken met spekjes, knoflook, ertjes. En ik heb een heerlijke bavette, een beetje uit nood, want René had iets verkeerd uit de vriezer gehaald. Maar desalniettemin, het is wel een heel lekker stukje vlees. Bavetje heb ik sous vide gegaard in de stoomoven. 2 uur, 54 graden, dus dan is hij precies goed om over de risotto te doen. Ik maak een klein beetje truffel gearomatiseerd, want ik heb daar nog een heel lekkere olie van. En het bavetje die ga ik straks even grillen. En dan gaan we die heel mooi trageren
Dat is in plakjes snijden. En dan op de risotto leggen met een beetje parmezaanse kaas en risotto en een klein pepertje. En ik zeg, jam jam, ik krijg er nu al honger van. Dus we gaan eerst de spek uitbakken. Dan hebben we een mooie olijfolie. Mooie olie daarvan in de pan zitten. Daar bak ik weer de risotto eventjes in. En dan blus ik hem af. En dan straks maken we ook nog eventjes geroosterde amandelen. Om er lekker overheen te strooien. En een hartstikke lekker gerechtje. En het is nu 3:30 al. Dus ik moet een klein beetje opschieten. In het kader, bij ons kan niks normaal. Ik sta bij het winkelcentrum, want René, die was haar sleutel kwijt. Is de sleutel kwijt van de fiets. Nu sta ik hier dus, want ik moest toch nog boodschappen doen, met, even zoeken, niet dat ik het vergeten ben, een hele grote bos met sleutels. En hopelijk zit daar de reservesleutel aan. Van de fiets. In het hangslot. Oké. Ik ga het even proberen. Dan hoop ik ook niet dat ik aangesproken word door de politie. Want die kan zomaar zeggen van, hé, sta je daar te doen? En die fiets? Hè? Is die voor jou? Ja, die is voor mij. En hopelijk gaat die ook open. Nou, één sleutel past. En de andere heb ik nog geen sleutel voor gevonden. Maar ik denk dat hij bij mijn schoonmoeder ligt. Dus gaan we die ook weer even bellen. Serge is weer thuis. Ja. We hebben een buurman gevonden die voor ons een slijptol heeft met accu. Ja. Dus kunnen we... Zoals ik al zei, heb ik één sleutel wel en ander sleutel niet. Nee. Hij moet hier ergens liggen, maar ik heb geen idee. Maakt ook niet uit. Dus morgen kunnen we dat fixen. Ondertussen zijn we bezig met Jesse Silvers eerste lunchbox te maken. Ja. Morgen is de eerste echte schooldag. Een hele dag. Dus ben benieuwd. Ja, was hij ook benieuwd. Wie? Jesse? Hij had er wel zin in, geloof ik. En hij zei vandaag echt van, ik ben een beetje moe. Ja, hij was moe, hè? Toen zei ik vandaag, kom ik even je tandjes poetsen. Ik wil in bed, zegt hij. Nou dan, hij heeft zelfs niet gezeurd om een filmpje. Hij wilde nog wel dat ik even een boekje voorlas. Maar... Ik ga hem even knuffelen, dan. Ga jij nog even knuffelen? Ga ik even een lunchboxje maken. Goedemorgen. Morgen. Het is vandaag 7 maart. En dit is de dag dat Jesse voor het allereerst een echte schooldag gaat meemaken. Mm-hmm. Ja, hè? Het gaat beginnen. En ga je elke dag ga je voortaan naar school? Dus dat is toch wel weer een beetje spannend, hè, schat? Ja. Maar we hebben dus lekker een lunchboxje voor hem gemaakt. Drinken mee, slofjes mee, want ze doen de schoenen uit in de klas. Normaal... Nou, vertel eens, wie gaat je ophalen? Oma Elfje. Ja, heel goed van jou. Ja, dus oma Elze gaat hem over de dinsdagen ophalen. Wat heel erg fijn is. Ja. En Sergio op de woensdagen. En de andere dagen naar de BSO. We gaan nu even met de auto. Wat op zich niet heel vervelend is, want het regent. Maar normaal gesproken zou ik hem brengen met de fiets. Alleen, ja, mijn fiets staat nog op mijn werk aan het slot, waarvan we de sleutel niet hebben. Het is er. Ja, het staat vast volgens mij. Ik doe mijn baan. En dus we hebben van onze buurman heel lief een slijptool kunnen regelen die op accu gaat. Dus dan kunnen we in ieder geval mijn hangslot kapot snijden. Ja,
hadden we nu maar die mobiele stopcontact van Ryobi. Hadden we die nu maar, hè? Ja. Komt nog wel. En dan kan ik in ieder geval naar huis rijden. En dan moet ik gewoon even een nieuw slot. Toch? Ja. Hopen dat hij er nog staat. Ik zag, je had een bericht gestuurd in Loosduin over die sleutel. Ja. En iemand daarboven die had een bericht gezet dat, ze, dat er elektrische fiets gestolen was. Oké. Okay. Vlak daarvoor. Oké. Nou, laten we hopen dat dat niet het geval is. Anders hebben we een groot probleem. Ja, de zoon had er niet op slot gezet. Oh, dat is dan weer niet zo slim. Die van mij staat nu op dit moment iets te goed op slot. Ja. Nee, dat is niet jouw school. Ja, dat is jouw school. Zo, we zijn weer thuis. Ouderwets, hè? Even een lekker kopje thee. Dat was weer een drukke week, kan ik je wel vertellen. Veel gekookt. Nieuwe weg ingeslagen. Onwijs leuk. Jessie naar school. Heb ik wel moeilijk mee, hoor. En René. Maar het hoort bij het leven. Hij was best wel verdrietig net. Hij was heel stoer vanmorgen nog. Maar eenmaal in de school aangekomen was het natuurlijk weer onwijs druk. En dat we moesten gaan. Gisteren de BSO, dus hij was lekker moe ook nog. En er is ineens veel gebeurd natuurlijk in zijn leventje. Dus dat is niet heel gek. We zijn alweer een beetje aan het einde gekomen van deze video. Onwijs veel gekookt dit keer. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Dat gaan we wel vaker doen. Hopelijk straks ook echt ons kookprogramma. Ja, ik weet, we roepen het al heel lang. Het is gewoon niet zomaar opgezet. Zo'n programmaatje, we willen het ook goed doen. En er komt gewoon veel bij kijken. En daarnaast hebben we ook Jessie en alle andere zaken eromheen. We gaan binnenkort wel een hele, hele leuke reis maken. Want we gaan namelijk... Ga ik het al vertellen? Ja, we gaan met de auto, gaan we weg. En dan gaan we vier of vijf best wel leuke steden bezoeken. Kan je verklappen dat we... In ieder geval Frankrijk, Zwitserland en Italië gaan doen. En dan waar we naartoe gaan, laat ik nog eventjes een verrassing. Ik ben in de oven een soort pavlova taart aan het maken. Dat zijn eiwitten met vanille en suiker, poedersuiker en kristalsuiker. Opgeklopt tot een dikke substantie. En als je dat dan... Een aantal uren in de oven doet. Deze zit er al zeker 5 uur in. Op tussen de 70 en de 80 graden. Hij mag in ieder geval niet bruin worden, maar hij moet helemaal uitdrogen. Dan maak je zeg maar van die eiwitschuimpjes. En dan kan je er lekker fruit op doen. Of geklopt slagroom. Of, ik noem het straks, ik ga er wel even iets van maken. Ik noem het de Berlijnse morgen wel weer taart. Ook lekker. Nou, dames en heren, we zijn aan het einde gekomen van deze video. Vonden jullie het weer een leuke video? Doe dan een duimpje omhoog. Vergeet vooral niet te abonneren. Alle reacties worden gelezen. We geven iedereen een hartje, waar mogelijk nog reacties. Alleen, het is zo verschrikkelijk druk dat lukt gewoon niet meer. Maar we lezen het wel en vinden het echt onwijs leuk om iets van jullie te horen. En zien jullie heel graag weer bij de volgende video. En, Mwah! Ciao, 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 ciao. Ja, ik kan het niet tegelijk.